Welkom Rob. Dankjewel. Wij zijn hier samen, want jij hebt iets te vieren. Je hebt weer iets moois te vertellen. Want ik heb het hier in handen, je hebt het me zojuist overreikt of overhandigd. Wat is dit? Ja, dit is het magazine en het eerste magazine. En dit magazine staat eigenlijk in het kader van wie zijn wij? Wie is deze club van mensen die iedere week mooie televisie maakt? Een hele mooie grote club waar je best wel trots op bent volgens mij. Ja, wat denk jij nou? Ja. Je hebt het toch maar klaargespeeld om ze bij elkaar te krijgen. En al een heel aantal jaren zeer succesvol met Stadsomroep Romein naar buiten te treden. Ja, nou goed, het is ook eigenlijk even terug naar de historie. Een jaar of 14 geleden ben ik begonnen met Roermond Nieuws. Roermond Nieuws is een digitale magazine. Toen de tijd was het, moet ik zeggen, we waren een van de eerste die op die manier aan de gang gingen. Het lokale nieuws brengen, maar vooral het kleine nieuws en vooral het nieuws van de mensen zelf, van de Roermondenaren zelf, zonder diepgaande interviews en moeilijk gedoe. Gewoon face-to-face, mens tot mens. Precies, en daaruit is zeg maar ontstaan dat wij vanuit ons vroegere beroep, zal ik maar zeggen, we dachten dat moet ook per video kunnen. En zo is de Stadsomroep eigenlijk geboren. Inmiddels hebben we heel veel volgers, heel veel publiek die ons ziet op allerlei soorten kanalen, van televisie naar social media, Facebook, noem maar op. Hoe voelt dat? Nou, dat was ook eigenlijk de opzet van het hele verhaal, is dat je nieuws crossmediaal moet brengen. En crossmediaal wil zeggen, je maakt iets en dan stop je veel energie in. En als je dat op alle kanalen die je hebt tegelijkertijd laat zien, wordt die energie ook beloond. In zoverre dat het dan ook gedeeld en gedragen en gezien wordt. Ja. En daar doe je het voor. Zeker. En we zien heel veel dingen. Hè? We zien Roermondig op straat. We zien de programma's die op locatie gaan. We zien in de studio. Het is nogal wat. Ja, nou goed. Onlangs hebben wij een aanvraag gedaan voor een zendmachtiging als publieke omroep. Dat hebben wij gedaan met een duidelijke reden. Normaal financieren we dit allemaal via lokale ondernemers. En gelukkig zijn er lokale ondernemers die het belang zien van een eigen Roermondse omroep. En die ondernemers hebben ons gesteund, die hebben ons geholpen bij het bouwen van onze eigen televisiestudio. Die hebben ons ook geholpen om lekker aan de gang te blijven. En juist daardoor zijn we nu in een fase terechtgekomen dat we eigenlijk veel meer kunnen. We hebben veel meer in huis en veel meer in ons mas als dat we nu doen. En als wij een publieke omroep worden, dan kunnen we zeker een keer zoveel als dat we nu doen. Want dan heb je dus ook de middelen en de financiën om het allemaal te kunnen doen. En tegenwoordig moet je ook professionals inhuren. Absoluut. Je kan het niet allemaal zelf. Nee, zeker. Waarom dan toch dit magazine? Vertel wat de toevoeging is. Ja, nou, het is altijd moeilijk om uit te leggen dat wij een club van vrijwilligers zijn die televisie maken. En dat is ook eigenlijk wel uniek als je het afzet tegen alle andere omroepen in het landje. Dan is het eigenlijk een prestatie om met 19 vrijwilligers, en ik ben zelf ook een vrijwilliger, dat is gelijk om even de kwade tonger van de straat te halen. Zo van, het is een zakkenvuller, nou dat ben ik niet. Ja. Integendeel, ja. Maar om die club van die 19 mensen, om die een podium te bieden, want ik bied jullie een podium, om te doen waar je hartstikke goed in bent en wat je leuk vindt. Dat is het met name ook. Ja, jij vindt het ook leuk. Ja, absoluut. En daarom is dat magazine heb ik gemaakt om gewoon te laten zien wat zit er nu achter ons, wat zit er achter die organisatie. Wat zijn de mensen die dit maken? Wat voor soort mensen zijn dat? En dat heb ik met dit magazine gewoon proberen duidelijk te maken. Ja. Zo van,
Ja, wie zijn we, wat doen we en wat kunnen we nog meer? Wat kunnen we nog meer? Want er is natuurlijk nog veel te ontdekken en veel uit te breiden. Waar kan men dit magazine vinden? Ja, dat is even een dingetje, Carmen. We hebben er 2000 en we hebben eigenlijk, moet ik eerlijk met schaamrood op mijn kaken bekennen dat ik er bijna doorheen ben. Ja, het gaat snel hè? Ja. Gaat heel snel. Gaat maar heel goed, snel. Er komt een tweede druk. En dit is eigenlijk ook bedoeld om de raadsleden van Roermond die direct moeten gaan beslissen over onze toekomst. Juist. Om die te laten zien, je kan een bla bla verhaal maken, maar je kan ook zeggen van nou, dit zijn we echt. Ja. Kijk er eens even in en geef dan je oordeel over ons. Ja. Als we het kort samenvatten, dan mogen we heel trots zijn op de Club Mensen, heel trots zijn op Stadsomroep Remun. En ook heel uniek, trots zijn. Het is uniek. En ook op dit magazine. Ja, zeker. Ja. Zeker. En ik ben hartstikke trots op jullie allemaal. En op de mensen van het geluid en de mensen van het licht. En op de mensen die achter de schermen de stukken schrijven. De mensen die op pad gaan. Ik bedoel, kijk bijvoorbeeld eens naar een Dree die iedere week met een bloemetje in zijn handen naar een vrijwilliger gaat. Fantastisch. Ja. Dat is toch fantastisch. Ja, mooi. En dat moet je hebben. Mensen in het zonlicht zetten. Ja, vorige week hadden wij een programma, het ging over Mathilde Haan. De eerste vrouwelijke, zullen we maar zeggen, gemeenteraadslid van Nederland, als ik het goed heb. En die had in de Neerstraat een apotheek. En de Mathilde Haan speld wordt nog steeds uitgereikt. Ja, klopt. Ja. En daar hebben we extra gewoon onderzoek naar gedaan. Zo van hoe zat dat nou en wat was die apotheek? En dat is heel bijzonder. Maar goed, dat soort dingen vinden wij leuk om te maken. We delen lief en leed samen. Op beeld en achter het beeld. Ja, en jullie zijn ook fantastisch bezig. Ik bedoel, binnenkort, we hebben onze naam van Breek de Week veranderd. Want het is wel op woensdag opgenomen, maar het wordt op vrijdag uitgezonden. En dat heeft niks meer met berekenen de week te maken. Dus we hebben het Middellimburg op zondag genoemd. En dat heeft twee redenen. Eén is dat op zondagmorgen mensen ook gewoon lekker even rustig in hun pyjama dat programma kunnen zien. Mm-hmm. En twee is, we laten zien dat we meer zijn als alleen maar een omroepje in Roermond, maar dat wij ook veel breder kunnen. Veel breder en meer naar buiten treden. Ja. Dankjewel Rob. Dankjewel voor je verhaal. Dankjewel voor je inzet. En we gaan er weer tegenaan samen. Ja, dankjewel. Nou, in ieder geval, we gaan zorgen dat er nog een paar plekken zijn in Roermond waar deze boekjes liggen. En daar ga ik binnenkort wel over communiceren. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.